Wat is voor jou het allermooiste dat uw provincie te bieden had? In de verkiezing Het Mooiste van Friesland strijden 10 finalisten om jouw stem. Omroep Friesland Televisie stelt alle finalisten naar jou voor. Joet het Karmelkleester in Drachten. Het Apollo Ensemble uit Lelystad houdt zijn jaarlijkse Summer School in het Karmelkleester. Goed 60 professionele en amateurmuzici binnen wekenlang delstrutsen in Drachten. En repeteren in verschillende bezettingen in het hele kleester voor een riege concerten. Eer wen je de zusters van de ongeschoeide Karmelitessen. Een katholieke orde waarin een libben van gebed, stilte en meditatie liedend wie. Wie een strenge bidorde en echt een contemplatieve orde. En ze zouden voor het bidden hebben rust en stilte en concentratie nodig. En daarom trekken ze zich terug uit de samenleving. Dus dan zie je een achterslot, wie een 2 boetenzusters, poortzusters, die hier in contact met de boetenwereld, die zie je het aan de voorkant bij de vaardeur bij de gebeurt. En die in de contact met de boetenwereld. En de orenzusters zitten hier in dit gedeelte van het gebouw achter slot. We komen nog met de meesten praten, maar dat weer dan toch wel met tralies ertussen. Ja. Een van de pronkstukken van het kleester is de Vogeltjekamer, met tegeltableaus van Makkemer Ierdewerk. In deze kamer namen de vrouwen die het voor een libben in het kleester kezen, vergoed afscheid van haar familie. De vogeltjes die symboliseren de vrijheid. Dus als ze uit deze kamer gaan, dan joegen die zusters hun vrijheid als het ware op. Dat is de ene kant ervan. Maar die vogels die symboliseren de vrijheid van hun keuze. Dat ze in alle vrijheid hun eigen beslissing namen om in dit kleester, in het slotkleester, in te treden. Nou ja, maar alle consequenties. Die een intreden in het kleester en dan wie hier nog een soort koffiemaaltijd, melkwaar. En dan gingen ze naar de heegmis in de kapel. Daar ging de familie ook mooi. En dan halverwege die heegmis, de zuster die ik onklaard als bruid van Christus in het wiet. En halverwege die hoogmis ging de huid met zijn dochter naar die slot door. En daar stier moeder overste te wachten wie er door ierden. En dan hier zij een crucifix bij zich. En die bruid kuste dan de voeten van Christus is maar. En dan ging ze maar die moeder overste het slot in. Dan ging de deur wat dicht in de huid, ging bij waarom naar de kapel. En dan ben er hele indrukwekkende beelden. Als die ouders voor die tralies, dat is een ijzeren hekwerk, steensjost, terwijl een dochter aan de orenkant van die tralies intreden docht in het kleester. En die laat een voorroer uitstrekt op een vlier. Nou ja, het zou er nou nog steeds gaat bij een bisschopswijding of een priesterwijding. Dus het is wel heel indrukwekkend, ja. Nou, het is een van de meest typerende en laatst overgebleven kloosters uit de periode tussen de Eerste en de Tweede Wereldoorlog. Er is daar eigenlijk een hele mooie en gave stijl-icoon geworden. Wat je hier ziet aan het klooster is dat in feite de middeleeuwse traditie van een gesloten hof met gebouwen eromheen, dat die hier helemaal bewaard is gebleven. Het kleester is in een traditionele carré-vorm gebouwd met kleestergongen en een binnentuin. Het ontwerp is van Arjen Witteveen, in de jaren 30 van de vorige eeuw een bekend architect, benamen in katholieke kringen. Een boerenzoon uit een rooms-katholiek milieu, geboren in Oude GB, die zijn opleiding had gehad in Tilburg en daarna zich vestigde in Leeuwarden als architect. En in de jaren 30 eigenlijk zijn meest productieve jaren had.
Verschillende ontwerpen zijn van zijn hand, met name de boerderijen. Ook 2 kloosters, in Bakhuizen heeft hij ook een klooster gebouwd. Verbouwing van woonhuizen, scholen, kapellen en met name dan voor het Rooms-Katholieke volksdeel, zal ik maar zeggen. Het was natuurlijk toch een sterk verzuilde maatschappij nog. In 1934 begon de bouw van het Karmelklooster. Witteveen combineerde in zijn ontwerp elementen uit de katholieke bouwkunst, de gotiek en neogotiek, met elementen uit de Friese boerenarchitectuur. Een van de meest opvallende elementen zijn natuurlijk de spitsboogramen. Dat is echt de neogotiek, maar in een wat vrijere vertaling. Hij sloot ook aan bij de tradities van de Friese bouwkunst. Als u bijvoorbeeld de kapel ziet, de hoekornamenten, dat zijn allemaal zadeldaken, zoals we bij de oude Friese kerken gewend zijn. De torens met zadeldaken. De troggenwelfjes zijn niet zozeer middeleeuws, maar die wortelen weer in een boerentraditie. Want heel veel molkenkelders in Friesland die hebben hetzelfde vorm van het gewelf. En hij vond het ook belangrijk dat een gebouw een uitdrukking was van een gemeenschap. Of het nou de agrarische gemeenschap was of dat het een geloofsgemeenschap was. En hier vermengt hij eigenlijk al dat soort elementen. In de kapel kwamen de karmelitessen 5 keer daags bij elkaar voor gebed, maar ook voor eucharistievieringen. Mensen van Boeten konden daar ook aan deelnemen. Die zie je dan in dit gedeelte van de kapel. En deze hoek weer eigenlijk het domein van de pater. En de zusters zie je het hier op de koorbanken. En hier zie je ze achter de tralies, dat ronjeren, dat grote traliewerk. En hij joeg dan de hosties oer, trok een loekje in dat traliewerk. Dat hier een iepen en dan kwamen de zusters voorbij erin. En ze joegen hen de hosties oer, trok het loekje. In 1993 droegen de enkele karmelitessen die het nog in Drachten wennen het klooster oer onder familie Hofstra, die er een studie- en bezinningscentrum in begon. Intussen is er volle meer bijkom. Ik denk dat het mooie van het gebouw is dat het op dit moment nog heel intensief gebruikt wordt en dat eigenlijk iedereen er nog gebruik van kan maken. We hebben tentoonstellingen natuurlijk waar de mensen naartoe kunnen gaan. Trainingen, vergaderingen, maar ook huwelijken. En ja, het is nog wel zoveel mogelijk een originele staat behouden, maar wel een beetje aangepast aan de wens van vandaag. Het Karmel staat op de lijst van jonge rijksmonumenten en vreegt een soort onderhoud. Gelukkig is er van de Grutte Kleestertuin help van een ploeg vrijwilligers. Je bent nooit klaar. Nee. Maar dit is juist het leuke. We komen elke vreemde hier. En dus dan onderhoud je het wel met elkaar. Elke keer. En dan is er wel weer wat voor ons te doen. Die mag niks nooit weer, Gelske, die om een put hebben. Zei je het vorige week. Ja. Maar de appelbjem worden niet in. De struiken met alle gesnoeid worden. Nou, je weet wat voor struiken dat je staan. De bloemen met bijhullen worden, de rozen met bijhullen, de binnentuin met bijhullen worden. Voor is ik een hullenregel. En weet u waar het mooi is? De vogeltjes zingen, de spechten komen hier. Meisjes, alles zie je zo. Af en toe bruidsparen, hè, die lekker hier even in de tuin omwippen. Vind ik prachtig. Mooie auto's met bloemen erop. Toch? Daar geniet je ook van, hè? Toch? Ja. De karmelitessen hebben hier haast 60 jaar wennen, werken en bidden. Gewoon kwamen hij haar intreden nooit weer in de Boetenwraad en kregen achter in de Kleestertuin haar laatste reisplak. Orenwieke, Park Vijversburg in Tietjerk.